C'était un mardi matin. Tu racontais ton baratin. Ik werk eigenlijk alleen maar met Powertex. En Powertex is een textielverharder. Nou, daar kun je eigenlijk alles wat poreus is, kun je daarmee bij gebruiken. Dus stof, papier, karton, wat je maar hebt eigenlijk. En je kunt van Powertex kun je pasta maken, je kunt er klei van maken en dan kun je daar weer iets mee doen, zeg maar. Tu étalais tes connaissances avec un talent immense. J'étais perdue d'avance. Et ton sens de l'humour. Et comment tu parles. Hier heb ik stof gebruikt om de persoon aan te kleden, zeg maar. En hier heb ik er klei van gemaakt. Dan krijg je dus weer een hele andere techniek, een hele andere uitvoering. Het ziet er ook wat strakker uit. Dit is een schaal die is gemaakt van stof en klei, van beide. Dus dan heb ik stof als ondergrond en er zit aan de binnenkant klei in. En dan kun je hem eigenlijk zo mooi maken als je wilt, met allemaal verschillende tinten. Alle tinten zijn mogelijk, dus. Het zijn eigenlijk hele simpele ingrediënten, maar het ziet er heel luxe uit. Ja, dat klopt, ja. En het komt ook door het materiaal natuurlijk wat je gebruikt en de kleuren vooral. Want als hij helemaal zwart was geweest, dan zag het er weer heel anders uit. Als ik zo om je heen zeg, dan denk ik, joh, je had in een eigen galerie. Nou, zo ziet het er wel bijna uit, ja. En dat komt eigenlijk ook omdat ik dit voor mijn hobby doe. Maar er komt natuurlijk steeds meer bij. Dus op een bepaald moment dacht ik ook van, wat ga ik hier allemaal mee doen? Want ik heb eigenlijk alles ook een beetje verzameld, omdat ik eigenlijk graag wilde zien wat ik had. Ik dacht, misschien moet ik er toch maar eens iets mee doen. Kijk, dan haal je iets van de originele kleur haal je weer naar boven toe. Het is wat je ziet. Dat is het eigenlijk. Want weet je, want mensen vragen mij ook wel eens van, hoe heb je dat schilderij genoemd? Maar ik doe dat eigenlijk nooit, want je zet daar iets mee neer. En als mensen er zelf een ander beeld bij hebben, dan kan het schilderij helemaal niet meer, zeg maar, tippen aan hun gevoel of het gevoel wat ze erbij hebben. Dat verandert dan. Dus wat er zelfs betjutting hoor je aan. Ja, ja. En dat vind ik eigenlijk ook het mooie van kunst. Want wat het voor de een is niet voor de ander. En wat is het dan voor jou? Het is voor mij vooral een passie. Ja, ik vind het echt ontzettend fijn om te doen. En ik geniet er ook heel erg van als ik bezig ben. Dan vergeet ik alles om me heen. Dan vergeet ik te eten en te drinken en te slapen. En ja, ik vind het fantastisch. Ik kan er echt alles in kwijt. Si j'avais su que jamais plus tu ne jetterais ton dévolu. Mijn moeder heeft mij een keer verteld dat toen ik 5 was, toen was ze mij kwijt. En toen vond ze mij hakend met een kromme spijker en een stukje touw op straat. Dus toen zat het er al in. Altijd bezig met creëren. Ja. En nou, het vervolg is eigenlijk dat mijn ouders vonden dat ik ook iets creatiefs moest doen. En mijn moeder die had bedacht dat als ik coupeuse werd, dan had ik daar ook nog iets aan als ik later getrouwd was. Dus ik ben coupeuse geworden. 1 juli is mijn contract, de winkel is opgehouden waar ik werkte. En het is op onze leeftijd niet zo makkelijk om weer een baan te vinden natuurlijk. Dus ik dacht, misschien ga ik van mijn hobby mijn werk maken.